iets een beetje mijn, als je de laatste 30 seconden bekijkt, dat zijn natuurlijk veel dingen, veel details. Maar ik heb het voor de wedstrijd gezegd, rebound controleren en zo verder. Ik denk dat we dat correct gaan hebben. We hebben 10 bal verliezen. Dat is tegen een ploeg zoals Groningen denk ik heel positief. Maar nou, het Groningen laag. We houden die score van Groningen laag. Ja. Door denk ik goed voorbereid geweest te zijn en de spelers dat ook goed hebben uitgevoerd. We hebben 40 minuten de wedstrijd gezien. Ik vind het alleen voor ons en voor alle supporters en zet ze een kleine spijtje dat we niet in punt hebben. Ik kan gewoon winnen van Groningen. Ik denk dat we hadden moeten winnen van Groningen. Denk ik ook. Maar zo, even terug, even verliezen, maar het zijn de kleine dingen. Zijn er ook kleine dingen? Vrije worpen gaan niet zo goed. Dat was tegen Ares beter, 15-15. Zijn er nog andere dingen? Is het een kleine locatie, een kleine bank? Waar laat je dan maar toch nog? Maar ik weet niet, een kleine bank, kleine rotatie. Ik denk dat we alle spelers die op het veld gestaan hebben hun job gedaan hebben. En de ene dag lukt het wat beter dan de andere dag. Maar ik vind dat er vandaag bepaalde spelers bij een iets mindere aanvallende dag van de speler overgenomen hebben. Maar wat voor mij belangrijk is, dat is dat we gekrokt hebben en ook Groningen helemaal in het spel niet hebben kunnen laten spelen. Want dat is toch een ploeg die iedere wedstrijd momentum heeft, vooral het derde kwart. En dat denk ik dat we goed gecontroleerd hebben. We willen eens een keer bijgebleven, er heeft een voorgekomen. En ik zeg het, ik vind het de laatste 30 seconden vind ik dat wij niet correct behandeld geweest zijn. Dat hebben we ook gezien. Dankjewel, Paul. Fijne avond. Dankjewel.